gooi je weer terug. 40 jaar poëzie. Geen dan. Kijk, dat is één. En dat is voor Ben. Veendam, waar de wind waait, zegt ze, rustig over het veen, wat ooit gestoken is en ingedampt tot de plaats waar ik neerdaalde in iets wat men geboorte noemt. Na terugkeren, toen niets meer was wat waar leek. Herinneringen blijven, intern onveranderlijk hetzelfde. Ook al veranderen om ons heen de dingen subtiel, zoals het herfstblad in het burgerwoud. Niets blijft hetzelfde, behalve wat er was. Het gevoel dat er een plaats is om naar terug te keren. Hoofd in de wolken, voeten in de veengrond, borst vooruit. Zo trots keren wij de wind. Streekroman. Van Oostzee, hoe mensen wie kritiek, uit weer ooit voort, zei boete en tra. Zij knepen aan bla, in bussen van hun schoet. Met de kop in de grond, grendel op de mond, en klomp me zwoel van klooi, bentdraai, het paar hoefbloedloes. Vrouw bleef mijn oom, nadat zijn beuze steen, door scherpe schuim tussen lijn en lucht stoel, en ze dacht. Ik kom in hand in deze putje van mijn schoen zo ver. Vingers bij me aan mijn professor. Och, ik koud dat ik ben. Heb een schil met je oude en scheur in noten van buts van mijn schoen. En met een bittere trek van spiet en nooit goud te begrijpen, zag om de mond. Bent er ook zo hoi, een hand in butstouw, uit paddoefnoethoes. Hij klapt de deuren van berensteel met een op zijn leus. Daar redt een hoed van boksen om luchtwees. En hangt in zijn roze strikkoordenboksen en een hoogje in de hondenbal. In twee duster, de rien tron van storen nog verre, verre einde. Is de krek of nooit zijn strikkoordenboksen, maar hij zoekt door een hondenbal hangt. Zij zoekt een drukke, zolvlabbig blauw hoe de sneeuwende doemen. Terwijl zij door haar tongen. En ze denkt de hele nacht aan het mesje in scheuren, in noten van bunsen van de blauwe katoenschoot. Ik was zo verboosd over haar, ik snap er zo van mis. Twee zwarte snoetjes tegen het raam. Zeelen passeren, een blik vol begeren. Zo proper en wit van porselein, als waren de hondjes het rookgordijn. Achterstevoren, met hun rug naar het glas, dan begon het gedonder, dan mochten ze mee, over land, naar de zee. Zoals Victoria ambieert, de spaniels worden naar bezoek geadopteerd. Twee zwarte snoetjes zitten tezamen, op de commode, naast de cyclaam. Als liefder de mantel, zijn zij souvenir. Zo heeft mevrouw des huizes ook haar plezier.